Oh, wat een klapper. Oh. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. In oktober. En dat we een Scootje Podcast hebben in de maanden oktober. Dat is dan weer het gevolg van het enorme succes van Oude Winter. Oude December. Mijn naam is Arjen de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries. En de regerend kampioen skipper van het Scootje van het Jerevingen, Sietse Brouwer. Welkom beiden in deze podcast die werkelijk alle records verbrekt. Sietse. Geertje, hier is toch verwacht dat we gewoon terug in zoen met deze podcast? Nee, dat zie ik eerlijk zijn net verwachten. Het hele hier toch? Het hele hier, hè? Ja, dan moeten we nog een paar keer. Ja, ik in januari bij middernacht praten we gewoon een scootje. Ja. Kunnen we dat een beetje vol horen, denk je? Valt er altijd wel wat te praten over scootjes? Tuurlijk, altijd. Wij kunnen er altijd op praten. Elke familie bijeenkomst praten met scootjes. Dus, en dat verveelt nooit? Nee, zeker niet. Nou, laat dat nou de insteek wezen van deze podcast. Ja. Laten we gauw beginnen, want deze podcast mooi. Dus ben net lang het worden als 15 minuten. Misschien 20 en oors. Ietsje langer nog, want we zitten werkelijk groot vol. Siets, ik ben heel benijd. Als je de SKS wint, dan win je dan krijg je een zilveren scootje. Ja. Dat is een scootje, maar dan van zilver. Ja. Waar zit die? Bij die? In de wenkamer, in de slipkamer, of zoals Geertje zo uit in de prestatiekamer of ergens hoors? Nou, de slipkamer is tevens de prestatiekamer, maar daar zit hij net. Nee, maar hij zit bij mij in de kamer. Maar hij gaat naar het gemeentehuis, want ik heb maar Fine Fokkers bellen, de burgemeester van Jerevingen. En ik vind dat het een prijs is voor alle mensen uit de gemeente. Want wij hebben een huldiging gewoon, daar was bang van. Er wie tussen de 8 en het 10.000 mensen. Geweldig. Ja, jong en oud, verboen. Nou, en dan vind ik dat hij in het gemeentehuis van Heerenveen staat. Dus ze maakt je nou een hele mooie sokkel. En daar komt hij te staan. Dus ik denk na je weekend had ik het goed heb. Dus dat is prachtig. Ja, maar Sjoster, dan zit je dus nou nog pontificaal in de wenkamer. Ja, dat klopt. Ja, en dan Sjoster even. Ja, elke dag. Elke dag? Ja, dan zie ik welke naam er erop staan. Nou, en we grutsk. Ja, natuurlijk. Ja. Dat is echt iets om goed op te Ja, reizen. dat is fantastisch. Dat is toch prachtig. Ja. Ja. Jongens, eerst even een stelling. Een prikkelende stelling. Ik heb de letter altijd op waarom komen. De stelling is eigenlijk: ik ben een volle betere skipper als mijn broer Harmen. Ja of nee? Ja, volle beter? Ja, volle beter. Ja, ik ben wel beter. Ik zeg gewoon ja. Geertje, ja? Ja? Dom is ik antwoord, Jan. Wat ik antwoord. Ik denk het nog wel. Ja, maar Nog Harmen wel. shot dit ik, hè? Ja, Oké. ik denk nog wel. Nog wel? Ja. Oké. Nee, want Elise... Hoe was dit als we weer uitlezen? Ja, net. Ja, dit is zo raar. Ja, wij zijn gewoon haast hetzelfde. Ik in het sturen, zeg maar, als skipperwezen, dat weet ik wel zeker haast. We denken hetzelfde door. Ik denk dat het een beetje rustiger best, of niet? Nou, dat kan. Maar ik heb liefst dat nog wat oordeeld. Maar ik ben wel vrij rustig wat dat Dus betreft. zij zelf wel altijd dat zo'n stuk knapper bist. Een knapper. Ja, de man hoor ik hoor. Hey, het is een liedje 2 maanden geleden dat je hem kampioen waard met het scootje van het Jereveen. Als je daar nou op waarom sjost. Waar had je hem dan woon? Ja, nou, het begon een beetje stroef. Hè, dat laat ik wat om mezelf op grauw. Wie wat onrustig, wat zenuwachtig, denk ik. Nou ja, dan moet je wat mazzel hebben. Daar winnen we zonder plakje ook. Nou, daarna dienen we het goed op een veenhoop. Nou, wie en wat vierten we. En vanuit Terhenne ging het crescendo. Ja, het wie natuurlijk wel een zonde hoe dat ging is er op Terhenne, maar dat ongemak, maar die aanvaardings. Maar ja, wij waren er wel twaalf, dus dat wie wel mooi. En dat wie het begin van een hele mooie reeks. Hè. Dus ja, ik denk vanuit daar ziet we een flow. Eigenlijk kan ik het net echt verklaren, maar ik weet wel dat we bijna alles goed doen. En we hebben het gewoon uit het geheel hebben we het gewoon. Want als je een tweede plakje en dan heeft het voor jou de eerste plakjes en dan het derde plakje zielen, ja, dan doe je het wel goed. Ja, Geertje, heeft er een verklaring voor waarom die constant hiet? Wat het Jereveen vol, wat oren scootjes net hebben? Volgens mij heb ik wat minder onder de drank zitten, of net? Oh, nou, dat vind ik altijd wel wat lastig. Wij zitten eigenlijk... Ik jaren van Jens dat hij helemaal net dronken hier, die 14 dagen. Nee, dat klopt. Maar Jens is sowieso niet echt een drinker. En, elke zeeman drinkt. Maar Jens niet. Nee. Kleine speler. Jens is een kleine speler, ja. Maar als je dan kampioen bent, dan is het een hele grote speler. Maar nee, wij drinken we net een soort onboord van het scootje elke keer net. Wij weten wel wat voor dag. We weten dat we een schip hebben en bemanning hebben. We hebben het
het heel goed met waan kennen. Dus daarmee er ik neffens leven. Ja, dit is nou de 18... Ja, zeker. Ja, ik denk dat er echt was door Sois, dat die flow er kwam. En dat wist ook ik. Dat wist ik een sportman. Als je één keer in een flow zit, ja, Daar dan... heb ik eigenlijk zelf nog nooit mee gemaakt. Nee, bij de griep jou net. Nee. Maar van wie nou de 18e titel in totaal voor de Gerben van Manen? Dat betekent dus eigenlijk dat er net een beter scootje is als dit scootje. Dat wil ik altijd zijn. De Gerben van Manen is het beste scootje van de hele vloer. En dat is ik zo. Ja, dat denk ik. Denk ik wel, dat vies ook ziet. Nou ja, ik bedoel, het is een heel goed skip, hè? Maar er ben volle meer goede skip met. Dus als je steeds volle dichter bij elkaar kwam en vroeger... Ja, maar dit is echt de Gerben van Manen. Ja, Gerben van Manen is echt een prachtig mooi skip, een snel skip, hè? Dat is gewoon zo, alleen nog, je moet het wel doen. Ja, en dan de goede meesken erop. Ja, want ik wil even naar dat moment. Hè. En hij meer als een Lien, Do wie de skipper van het Jereveen. Harber wie skipper op Langwaar. Jens Jongsma wie de adviseur van Ljouwert. En Douwe Visser waard voor de 8e keer kampioen. Nou, en toen had je hem zo van, dit mat oors. Ja, dit mat oors, ja. Nou ja, je weet het, wat Craig zei, we weten wat we hebben, zeg maar, qua materiaal. En dan bedoel ik het skip maar en alles wat er omheen zit. En ik ben net helemaal blij met de samenstelling van de bemanning. En dat wie de laatste 3 jaar al wat zo eigenlijk. Wat markeerde er aan? Nou, dat kan ik eigenlijk net echt zeggen. De details kloppen net helemaal. Hè. De doortastendheid soms op bepaalde posities. En dat miste ik. En daar krijg je minder vertrouwen van. En ja, dan moet je zien van hoe je dat wel weer omkrijgt. En we hingen de eerste 3 hier, dan hingen we Harmen, Eldert, Jens, al die mannen hingen aan boord. Ook Woutse weer toen nog bij, ik een hele beste. Maar ja, ik dacht van we moeten weer om naar dat verhaal. En toen hebben we de kappen bij elkaar stutsen. Hey, wat willen we? Is dat misschien iets om... Maar dat wie een idee van die zus? Als je... Want die lagen hier een beetje uit. Dat geeft een verhaal. Ja, hè? en ik wilde net altijd door hem. Als je zei op zijn sterrenbed, zei je van, je moet we hebben elkaar zien, want je maakt je elkaar sterker. En nou maakt je elkaar zwakker, om het zo maar te zeggen. Nou, en dat hij de laatste jongen had dat zien nu zijn. Zien Harmen en mij toen we bij hem waren. Nou ja, dan is het nog steeds van Harmen om te zeggen van ik jou dat skipperschap op Langwaar. Dat had die dien, wat ik heel knap vind, want dat is voor ons beiden een enorme droom, zeg maar, om skipper te wezen. Maar ja, toen Harmen zei van dan geven we dat doen. Toen zei Jens ik van dan ging ik mee. En Jaap uiteindelijk ik. En zo hebben we tot een ploeg wegkomen. Nou, een ploeg, een dreamteam. Een dreamteam, hè? Ja. De Galacticos. Ja, de Galacticos. Dat is leuk. Alleen, wij gewoon zo die jongens weten gewoon al wat ze doen. En ze zijn al goed op hun manier en op hun plak. En dat heb ik gewoon goed in. Maar goed, als je een dreamteam hebben en je hebt echt nog, heb ik niet correct geconstateerd, het beste scootje van de hele vloot, dan wil je dus de komende 10 jaar kampioen. Ja, dan kun je heel lang komen. Ja, klopt. Maar we krijgen wel eens kritiek, Geertje, dat deze podcast de jibgong had van een scootje. Ja. Maar ja, op nota zitten we toch redelijk nou, op ik koers. vind het poe. Dat gaat prima. Cool. Ja, want toch? ik heb nog een serieuze vraag. Oh jee, nou kom maar ik heb van nooit iets bij hem west, bij Dij en Harmen. Ja. En toen heb ik die vregen van als nou kampioen wist, maar Harmen dan volunteerskipper worden. Ja, dat klopt. En wat zei ik en toen zeiden ze toch nee? Nee, klopt. Nou, dat is nog altijd zo. Ja, ik wil het dan nog wel een keer proberen. Okay. Maar dat Harmen straks skip weer de Heerenveen, dat komt clear. En dat hebben we Oprah, dus dat gaan we ook doen. Ja, nou, we lezen mooi op koers, jongens, met dit programma. Maar toch is de vastzitter van de SKS, René Nagelhout, die vindt deze podcast bijzonder aardig. Maar hij mist een beetje jibgong. Hij vindt het alweer wat oppervlakkig, wat eentonig en alweer net relevant. En daarom bellen we nou eventjes in uw nieuwe rubriek Hey René, mooi René. Dus zei ik, hey René. Hey, goeie. Hey, is het nog nice? Je wist. Wat mooi dat ik even de gelegenheid krijg om er wat van te zeggen, jongen. Tuurlijk. Er is genoeg te zeggen voor zelfs hoe de SKS debat van alles. Wij besteden het hier 80 hier. En in dat kader is het natuurlijk een fantastisch kampioenschap gehad. Hebben we op 22 juli 1940 is de SKS opgericht. En toen hebben we dit hier echt vierd. Mijn bijeenkomst, mijn leden en herenleden en zo. En wij in dat kader een prachtig theaterspektakel op stapel staan. Dat staat om Toonsje op 9 oktober. Dat hebben we de première. 10 dagen lang in de sluisfabriek in Drachten. Ja, dat is hartstikke nieuwsgierig. Dus daar ben ik wel heel iets mooi dat op de planken komt.
En nu is het toen een dreamteam, maar dit is, dat heb ik juist uniek in acties jongen, dat dreamteam. Maar een hele professionele crew, maar ik, meestal vanuit de SKS-vloot en vrijwilligers die daar een mooi werkje. Ja, het is een prachtig zeilschip. En ik heb er een voorproefje van gehad, dus ik zie alle keer erheen. Oké, nog één keer de datum, René. Vanaf 9 oktober in de sluisfabriek in Drachten, Dreamskoetje, een theaterspektakel. Hartstikke fijn. Is er nog meer nice, René? Dat vertel ik de volgende keer wel even als het net erg is. En dat bloedt ik leuk. Oké. Hey, hartstikke bedankt, René, voor de stukje Jipgong. Graag gedaan. Oké, nou, dit is toch mooi, hè? Eventjes wat extra, iets extra's. Ja, Ja. zeker. Ja, Nou, toch? en ik hield van tevoren zijn, hè? Als er René bellen, dan het er het door het theaterspektakel. Het Ja. Dreamskoetje. Ja, en hij is er zelf ook bij geweest, hè, dus hij had de touwtjes weer in hand. Echt de voorzitter. Hey jongens, er is een sjoggersvraag binnenkomen. Meestal kind trouwens ook vragen sturen naar sport@omroepfriesland.nl. En we hebben een vraag gekregen van H. Brouwer van de Kniepen. En wordt het net een stiert van een oren skipper aan het helm houdt? Nou, dat wist. Dat wist. Nou, nog net. Nou, nog net. Maar die zus, hè, zou die ook ooit nog eens een keer skipper willen kennen? Nou, ik zie die wil je niet vertellen. Als je het kent, is het mijn zus. Dat Oh, denk ja? ik echt. Ja, dat denk ik echt. Echt? Ja, dat denk ik echt. Waarom? Nou, dat denk ik gewoon. Ik denk dat hij gewoon de skills wil heeft. En die weet ik wat. Dat denk ik echt. Maar wat voor skills bedoel je dan? Nou ja, die weet gewoon. Die is duidelijk. Ja. Die weet goed op een rij te zetten. Ze kan volgens mij hartstikke goed varen. Ik denk dat ze goed sturen kan op zijn scootje. Ja, als we gewoon goed trainen, dan kan dat best wel. Maar denk ik. we hebben het heel vaak hoe waar zo nou de eerste vrouwelijke skipper worden Ja. in de SKS. Ja, Begint toen maar het bouwmeester. maar die mag net, Nee. want die is Oh. net familie. Oké. En toen Of heeft familie Jens... van Grutte Pier, maar ja, dat telt ook niet. nee, dat telt we net. En toen heeft Jens Jongsma nog contact zocht, maar die man die dat uitziet. Ik weet net wat er uitkomt is. Wist je dat? Nee, ik net. Jens en Jaap die won ik. Oh, oké. Ja. Niet erg om. De eerste barsjes in het drie is zichtbaar. Nou, dan heb ik nog wel een primeur, want Jaap die stapt nooit dit hier. Oh, en, echt? ja, dus we zijn weer op zoek naar een adviseur. Ja. Ja, Oké. ja. Oké, Nou, Jaap dus bij is deze toch een worden oproep. op het sectie kwadraat Ja, film. ja, klopt. Mooi Aniek Jongsma, dus een succes. ja, Aniek, ja. Aniek. Ja, Ja, die ja. er maar in. Ja, dit is Grut Nijs, jongens. Ja. Het dreamteam ziet het een nieuwe adviseur. Ja. Ja, zeker. Maar Ja. we zijn er al druk mee bezig, hè, dus komt goed. Ja? ja zeker. Maar waar is dat de eerste lijntje uit lijn? Dat ken ik net zeggen. Ja, jawel. Nee. Kom op. Echt net? Nee, Dit is net maar- een serieuze podcast, dus ik kan Ik het jou gewoon die een zeggen. primeur, jongen. Ja, hè, maar en ik ben net gauw tevreden. Nee, dat snap ik. Nou, dan is het nog maar even tevreden. Oké, dan nog eventjes, want de begoeste correct alleen eventjes oer. Dat slimme ongeluk bij Terhenne, hè, Ja. Aroen kampioenschap. Ja. Huizen wie er onder oren bij Belutsen, wat zei ik, die badste oer onder Terhenne. En dat toch goed de snekenpan net verder. Ja, dan wordt die AVD, Jim hier zelf ook verwoenen aan boord. Maar is dat hele incident ook al evalueerd? Ja, we hebben het er, ik geloof, wanneer wie dat nou? 12, 13 september hebben we het er gewoon. Maar waar? Maar alle skippers? Maar wedstrijdcommissies en skippers. Hè. We hebben dan altijd evaluatie, wedstrijdcommissies, skippers, hoe de wedstrijden. En dan komt er hen natuurlijk ik onbaar. Het jammere daarvan is dat er maar 6 skippers zijn. Eigenlijk is het gewoon compleet waardeloos. Want ja, als je iets evalueren, een wedstrijdreeks, dan moet je er machinaal aan wezen. Dus ja, daar vind ik wel wat van. Alleen nog, ja, daar hebben we het wel over natuurlijk. En wat is er uitgekomen? Nou ja, wie is dat het nooit zou gebeurt hier. Dat is wel Dat is wel duidelijk. duidelijk, ja. En ja, dat we daar machinaal misschien hoe nadenken moeten dat we bijvoorbeeld bepaalde regels aanpassen. Want die regels, de SKS besteedt zodat- 80 hier, maar die regels ben ik al 80 hier gehad. Ja, maar zodat we nou hoe moet ik het nou even zeggen, is zodat we meer mogelijkheden hebben, zeg maar, om dat het veiliger wordt, zeg maar. Hè? En nou binnen bepaalde regels. Ja, ik kan het nou net helemaal uitlezen, want dan ben we een heel skof bezig. Maar dat bepaalde regels even correct en wat aanpast worden moeten. Of bij gelijks naar het witte boekje. Dat is waar het. Ja, de internationale Ja, regels. het internationale reglement. Dat we daar wat meer een taakje in. Zodat dit soort dingen wat makkelijker voorkomen worden kunnen, zeg maar. Ja, Nou, want- ik denk dat dat wel een goeie is. Maar ja, daar hebben we hoe stemmen, zeg maar, in een eventuele vergadering. Nou, daar hebben we toen gewoon. Ja, Ja. wie is de ben Maar wie ding. er is net zo van, wij zien het toernooi volslaan, nevens het witte boek, Nee, nevens zeker de niet. internationale regels. Nee, zeker niet. Nee. Maar ik denk dat Maar dat. wel een paar van die regels. Nou, die- misschien kun je daar eens Ja. een zien. Ja. Ik het zelf zeggen. Ja. Ja. Vind je hem dan ook dat in het vervolg, als de wedstrijd is gebeurd, dat je die wedstrijd dan volledig oorlassen moet? Nou, ik vond het eigenlijk wel heel bijzonder dat die wedstrijd trogong, ja? Ja, dat had ik net verwachten.
Ja, ik vind het zo aan boord zitten van zijn schip. Ik vind het heel lastig. Ja. Want je weet eigenlijk net echt wat er gebeurd is bij de oren aan boord. Ja. Dan letter jij dan dat er 4 uur ambulance of zo ambulance of zo in hen op een wal stonden. Ja, ze hebben toen besloten om wel terug in te laten. Ja, het is echt een wikker de wik. Ja, wikker de wik. Iets. En wij beslissen het zelf net. Ja, we kunnen zelf zeggen van we stoppen ermee. Maar uiteindelijk is het de wedstrijdcommissie die beslissing neemt. En die had beslist om wat te starten. En Maar die zitten natuurlijk echt voor een vreselijk dilemma. Ja, in een tuurlijk. spagaat. Want er zitten duizenden mensen aan de kant. Ja. Dat is precies wat het is. En we hebben op zich nog wel een redelijk mooie wedstrijd kind, maar in achterhollen wel. Wat de bad is, wie dat natuurlijk net heel sexy. Nee. Dat was nog contact gewoon, want dat was nog een belrondje die mij deze en gene. Nou, dat woe ik dan, maar dat is er net meer voorkomen. Oh, ze zijn al in gesprek. Nee, dat net. Ik word het juist jonder van, maar ik wil hem vergeten dat ik een voorstelling hier. Oh, ja, want ook treedt op. Ja, ik treed Dat op. is de beste Ik heb ster. nooit van kennen met Dreamscootje. Ja. Ik ben gewoon... Dat is de ster van het Iperlospul, toch? Ja, dat mogen we toch zeggen. Ja, van Jorwet, hè? Van Jorwet, ik krijg straks een gouden gurbe voor de beste figurant. Hey, heel wat oors. Want de landelijke verkiezing, trouwens, we zitten al haast op de 15 minuten. jeetje. Maar het is nog altijd gezellig, hè? Ja, het is... ja. Maar de landelijke verkiezingen, jongens. En ik zou daar even nog een ziet, want die stemt van het door. En meestal die kunnen op die stemmen, want dat is op de kandidatenlist van de FNP. Geertje, wat denk je op welk nummer? Zo'n 40? Nee, 46. 46. Ja. En waar zit er op zo'n 40? Harmen? Ja. Ja. Dat is echt weer. Hij heeft Lotte? Nee, we hebben net laten. Nee? Nee. Doe vies gewoon de skipper. Je hebt altijd wel wat heger te staan. Nou, dat weet ik net. Ik wil net het risico nemen. Maar ook dan op die stem. Stel, je krijgt al een voorkeurstem. Ja. En dan? Want je wil daar mooi zitten. Ja, in het van de keer. Ja. Je wil om de Friesland even oppoken. Komt goed. Nee, maar het is wel grappig, want je hoorde onder oren een deputaire onder je. Ja. Siebe Knol, 49. Ja. Ja, die heet het Jirhilder ook natuurlijk. Hè? Ja, oké. Maar heeft nou echt politieke ambities? Nou, nee, maar ik vind wel... En je hebt natuurlijk een list trouwens, dat snap ik wel. Maar ik vind wel dat we de regio wat meer op elkaar zetten maaien in Den Haag. En dan hebben we hier in Friesland wel bepaalde dingen... binnen voorbeelden van. Bij Gleeks alle bregen we hebben les van die al hier eruit lezen of eruit gaan aan. Maar Nederland had nog volle meer regio's en daarin is het hetzelfde probleem, man. En daar hebben we eigenlijk de FNP daar wil ze eigenlijk voor opkomen. Nou, en ik ben Grutsk op Friesland. Dat is ik net naai of zo. En ik ben Grutsk op cultuur en daarom vind ik het mooi om daar wat voor te budgetten. Nou, hartstikke goed. Ja. Ontstaf je dit blokje landelijke politiek. Ja. Wat dacht de scootjeskipper eens uit de net zield wordt? Werkje? Ja, werkje, ja. En tinken ons scootje. Tinken. Ja, nou, elke keer als het in de wenkamer zit, dan sjos weer even naar het zilveren scootje. Ja, zeker. Inderdaad, dat. Nee, ik ben docent in Haas op Nova College, scheepvaart. En dan jou ook ondernemerschap in de binnenvaart. Niveau fjouweropleiding en skippersopleiding. Dus ja, ik leid jonge meisjes op om skipper te worden. Toekomstige kampioenen misschien wel. Nou ja, laten we het eerst maar even bij de binnenvaart houden. Maar ja, die jongens van Willem, Riemer, en die zitten op VMBO. Dus die kom ik elke dag zien. En, van Willemswagen? Ja, van Willemswagen. Dus ik denk aan dat ik wel bij u komen. Die zit nou bij Harmen, maar dat is hartstikke mooi, jong. Ja, want Harmen is ik docent, hè? Ja, op VMBO, ja. Maritieme Academie. Ja. En dood dus MBO. Ja, op Nova College. Nou, dit wie de allereerste, wat een klapper. Ik wil zeggen, dat was een echte klapper. Ja, in oktober. In november ben we er weer, maar de tweede oorlevering. Waar zoest u dan heel graag de Gostha wel een keertje? Ik denk dat ik wel een idee heb. Ik zoek wel eens maar Willem om tafel zitten. Je verwacht je net, hè? Je verwacht je net. Nee. Nou ja, waar weet bellen stoom of bel je hem? Ik wil hem wel bellen. Willem is een saunaatje aan het bouwen, hè, op het moment. Oh ja? Maar wat voor reden? Ja, ik denk misschien maar Geertje er niet te groepen. Zo zou het beginnen. Zou je nee zeggen? Nee. Nou, dat zei je. Nee. En ik hoor van hele handige man, hè? Dat wist ik. Hij bouwt zelf een sauna. Hij is handig genoeg. Dan ben je handig. Ja. Hartstikke goed. Ja. Ziet ze, Tiegetank dat je wiedest? Ja, geen probleem. Nee, mannen, dan ben we er weer natuurlijk mooi. De podcast, wat een klapper. Ik zou zeggen, graag ontdaan.